gasten. Dus de gasten ook geen reservering, hoeft niet. De deuren staan open en iedereen is echt van harte welkom bij ons. Dus de normale kaart wordt ook gewoon geserveerd naast onze kaart, die ik nu natuurlijk heel erg aan bevelen ben. Wordt ook onze normale dinerkaart wordt gewoon geserveerd. En wat je net hebt genoemd, zal dat dan op de speciale menu zijn? En hoeveel kost dat? De losse gerechten van onze speciale menu tijdens deze aperitivo is $11. Dus dat zijn echt de losse gerechten. Dus wil je de grouper alleen of zou je alleen de passion ceviche willen of escargots, de sliders of de Black Angus. Dat is los allemaal $11. Zeg je nou, ik zit eigenlijk met een heel gezellig gezelschap en we willen eigenlijk alles delen, sharen. Dan zal dat $50 zijn. En als we kijken naar de drankjes, dus wij gaan nu laten we zeggen een Route 66 mule maken met als basisingrediënten Tito's. Ja. Of de Old Fashioned Route. Dus dan gaan we een Old Fashioned maken met onze bourbon, Elijah Craig. Voor $9. Oké. Zeg je, ik wil een lekker glas wijn uit Californië, is dat ook kan ook. Kan ook, zeker. Oké, nice. En entertainment, want we weten ook, meestal hebben ze goede entertainment bij Fusion. Dus wie gaat dan optreden? Ja, wij hebben Tim Hope. Die treedt hier ook op meerdere plekken hier op Aruba. Ja. Dus we kijken er heel erg naar uit. Het is de eerste keer dat ik hem ga ontmoeten. Ik moet zeggen, ik heb heel veel positieve verhalen over hem gehoord. Dus het schijnt dat hij er echt kan entertainen, kan performen, disco, echte gasten mee kan nemen tijdens deze aperitivo. Dus wij zijn heel erg geïnteresseerd. Wij hebben er heel erg veel zin in. Nice. En hoe laat kunnen mensen al eigenlijk naartoe gaan naar de aperitivo? Ja, wij openen onze deuren om 5:00. Dus ik zou zeggen, vanaf dan bent u echt van harte welkom. Maar we gaan echt om 6:00 van start. Live muziek zal duren tot 11:00. Oké, wow. En jullie keuken zijn dan open tot? Onze keuken is ook geopend tot 11:00. Tot 11:00, ook. Ja, goed zo. 11:00 is een goede tijd. Ja, heerlijk toch? Ja, vaak zijn er ook wel gasten die denken, we willen nog even wat later eten. Of nog een drankje. En je denkt, nou, ik lust er eigenlijk nog wel wat bij van de Green Egg. Kan gewoon. Ja, zeker. Ja. Nou, dat is fantastisch. Ik denk zeker dat we... je zei, we hoeven geen reservations te maken. Hoeft niet. Nee. Doe het toch. Het mag wel. Het mag wel. Oké. Het is niet nodig, maar het mag. Het mag wel. Dan ben je zeker dat je daar bent. Daarom, zoals we vorige week ook hebben besproken, dat er toch wel gasten zijn die liever zeker zijn van een plek. Ja. Uiteraard, dat kan. Dan neem ik hoogstwaarschijnlijk de telefoon op. En dan maak ik voor u de reservering met u samen. En dat is, je kunt het ook online doen of alleen maar telefonisch? Telefonisch is het meest handige, ja. 280-9994. Ja. 280-9994. En als iemand toch niet via de telefoon reservations wil maken, hoe kunnen ze dit doen? Via internet wel en dan de booking widgets. Oh, booking widget, oké. Ja. Oké, en hebben jullie ook social media accounts waar dat mensen extra informatie kunnen vinden? Goede vraag. Op Instagram en Facebook komt er vandaag een flyer online. Oké. Ook de informatie die ik hier dan vanochtend heb verteld. En vorige week wordt er eigenlijk even samen op een mooie promotion flyer voor u gezet. En daar wordt nog even de laatste belangrijke informatie op vermeld. Dus de special prices voor food and beverage, live entertainment, even nog de tijd, waar het natuurlijk is, Alhambra Casino. Ja. Naast de ingang Fusion Restaurant, wine en piano bar. Nou, fantastisch. Ik denk zeker dat een succesvol night gaat worden en dat mensen ook gaan meeleven op de route to the States, celebrating 4th of July. Exactly. Ook nog leuk om te vertellen trouwens. Er is een fotobooth aanwezig. Dus we kunnen alles vastleggen gedurende vrijdagavond. En dan hebben we alle herinneringen, momenten ook op een hele mooie foto staan. Nice. Dus die worden direct uitgeprint als u graag een foto wilt maken. En dan kunt u die binnen 6 seconden kunt u het geprinte versie meenemen. Oké, we love a good photo moment. Ja, zeker. We gaan eten. We willen ook een tafel voor hoeveel? 10? 10, ja, 10. 9, 10? Hebben we nodig? Ja. Vorige keer waren we hoeveel? 6, toch? 7. Welke keer? Toen we daar waren, samen in de hoekje. De afgelopen? Ja, 8? 8, denk ik dat we waren. 8. Gaan we? George? Ja? Oké. Jullie zijn van harte welkom. Zeker. Bedankt om bij ons te komen en eventjes te vertellen wat er is in een Fusion restaurant. Ja, heel graag gedaan. Echt een eer dat ik hier mag zijn en mag vertellen over ons evenement. Ja. Zeker. Tot de volgende keer. Tot de volgende vrijdag. Tot vrijdag. Ja. 5 uur toch? 5 uur gaat het